Hallo kiddoke allemaal, super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Even checken of ik geen lipstift op mijn tanden heb. Ik sta voor Groenrijk en ik heb super veel zin om naar de kerstshow te gaan kijken. In de zin van de hele stellage, hoe alles is opgesteld en de dingetjes die allemaal te koop zijn bij de kerstshows. Ik hoop dat er nog niet al te veel is uitverkocht, want het is nou een week voor kerstmis dat ik dit opneem. Dus ik hoop dat het er allemaal nog is. Ik heb eigenlijk niks nodig. Ja, misschien even wat ik wel leuk vind is gekleurde lampjes voor zeg maar op de achtergrond van mijn YouTube kanaal. En dat is ook niet per se voor de kerst, maar misschien ook wel gewoon voor permanent. Gewoon lampjes is gewoon altijd leuk. Ik heb heel veel zin om je mee te nemen te gaan filmen. Wat hebben ze allemaal? Misschien dat ik ook nog wel een ander tuincentrum afga. En dat ik dat in twee delen opneem of samen even. Ik weet even niet wat het handigst is. In ieder geval wil ik je heel veel kijkplezier wensen. Ik hoop dat je het leuk vindt. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Ik heb er van vorig jaar ook eentje. Maar toen had ik heel veel kerstcentra door elkaar. Was ik ook bij de Action, bij de Big Bazaar. Heel veel winkels geweest. En nou wil ik het gewoon ietsjes kleiner houden. Gewoon omdat ik ook iets minder tijd heb met mijn opleiding en zo. Heel veel kijkplezier. En laten we gauw naar binnen gaan. En dan meteen een mooie boog met lampjes. Het is altijd wel leuk om binnen te komen, maar het is nog niet de kerstmarkt zelf, het is gewoon een tuincentrum gedeelte. Waar alles wel ook een beetje in de kerstsfeer is, toch? Dit is echt een schattig ding trouwens, lekker kitscherig. Ik vind het leuk, ik hou van dit soort dingen. Misschien is dit voor volgend jaar gewoon veel makkelijker. Ik heb een kunstboom, maar deze is gewoon veel kleiner en veel compacter allemaal. Eigenlijk gewoon veel handiger, maar ja, ik heb een kunstboom, dus eigenlijk is het ook gekke werk. Maar het is gewoon veel compacter. Hier begint het er al op te lijken. Het is nog niet helemaal, maar ik weet dat dadelijk door een poortje gaan dat alles dan ineens kerstig is. Nu kun je dingen online bestellen. Oh, dat is het niet. Maar goed, dat heeft er niks mee te maken. Oh, dit is ook leuk. Maar ik weet niet of mijn boom daarin past. Maar ik heb nou zo'n kerstrok. Zo, jezus, wat een prijzige boom. Maar hij is wel echt heel mooi. Ik weet niet hoeveel camera het ziet, maar je ziet echt dat de kwaliteit is. Net inderdaad een buitenboom, zo buiten staat. Mooi. Dit is eigenlijk ook heel leuk voor op de achtergrond op mijn YouTube kanaal. Voor mijn YouTube kanaal. Maar ik vind 40 euro nu wel een beetje prijzig of zo voor iets wat je ja, 3 video's nou nog gebruikt. Dat had ik dan misschien iets eerder moeten doen of zo. Oh, dit zijn zo'n leuke bunnies. Het heeft niks met kerst te maken, maar ze zijn wel lief toch? Die zou ik zo willen hebben voor in huis. Dan moet je ze echt in huis los laten lopen. Maar ja, dan hebben we geen kabels meer, hè? Nee, dat kennen jullie. Jullie kleinere gespuis, Baco Whisky en Heineken, bijten ook alle kabels kapot. Nog meer van die pluizige kleine monsters. Oh, kijk dat bruintje dan. Ik zou zo allemaal willen hebben. Ik ben echt een konijnenliefhebber. Dat is ook wel achter te komen, omdat ik gewoon helemaal 3 konijntjes heb. Maar... Hey, leeuw, mooiert. Achter deze deuren begint dan echt het kerstgedeelte. Oh leuk, dit zijn kerstmutsen en zo. En sokken. En slippers. Van alles leuks. En dan meteen met heel veel soorten lampjes. Ik vind altijd warmer wit iets mooier dan dat koelere wit. Nou, ik ben zo'n sokken voor kerst. Ik vind dit zo leuk. Die muziek ook op de achtergrond alleen al. Ik zou dit best willen hebben hangen, maar... Het is ook weer stroomkosten en zo, maar het is wel keileuk eigenlijk. Die neem ik alvast mee, want ik weet niet of je mijn kerstboom op de vlog hebt gezien. Maar dan zag je dat ik eigenlijk gewoon 3 korte snoeren heb. En dus gewoon 1 lang is gewoon makkelijker. Dit soort lampjes vind ik eigenlijk nog leuker. Maar hoe lang is die? 11:30. Ja, dan ga ik toch deze pakken. Die vind ik toch leuker dan. 11 meter is wel heel lang, hè. Dat is eigenlijk te lang. Eigenlijk wil ik dan die en dan korter. En deze dingen zijn ook altijd zo leuk. Ik heb er eentje, alleen doet het niet meer, maar die is van de Action ook en dit is natuurlijk wel wat betere kwaliteit. Hallo, even jouw aai hoor. Oh, hij bijt. Oh, flauw. Wat soorten lampjes bestaan er zeg. Daar word je toch allemaal heel erg verward van, althans ik wel. Maar hier zou ik gek van worden geknipperd, dat kijk ik niet tegen, dat weet ik. Kijk, een mooie trein. Santa komt in 7 days. Ja, het is klopt over 6-7 dagen. Deze had ik als kind helemaal geweldig gevonden. Disney kerstballen. Fantastisch zou ik het hebben gevonden. Maar als papa wel zo'n enge statige boom. En dan had ik als kind dan zo'n klein boompje bij waar ik zelf mocht versieren. Die zou hier definitely in hebben gehangen. Ook allemaal Disney figuren als kerst hangen. Dat is wel grappig. Dit is de sprookjesboom van de Efteling. Oh, dit is allemaal van de Efteling. Oh, dat heb ik helemaal niet gezien. Schat.
prachtig huisje van Roodkapje. Het is niet alleen leuk voor de kerst, maar ook gewoon eigenlijk gewoon voor altijd. Toch meen ik ze vorig jaar ook gezien te hebben. Of is het er niet? Het kabouterdorp. Oh, wat leuk. Vrij prijzig, merk dat ik het niet anders verwacht. Dat is ook keileuk toch allemaal. Als je echt een verzamelaar bent, kun je hier echt je lol op, hoor. Center Express, de trein. Oh ja, en dit zijn ook de basis voor die dorpjes. Dus daar kun je dan van dat wit spul opleggen, zeg maar zeggen. Oh, dat is dat vandaar. Nep sneeuw. Of die, zo'n soort tapijt, zeg maar. Kei leuk allemaal dit. Echt zo grappig. Ja. Helemaal vrouwtjeproef. Oh, de lange Jan van de Efteling. En die draaimolen, weet je ook alweer? Ik weet niet meer. Nog meer sneeuwmeneer, kerstmeneer en sneeuwmannen. Kerstmis is ook gewoon een tijd dat het kietserig mag zijn. Dat het gewoon leuk is dat het kietserig is. Normaal zou ik er niet van houden, maar nu vind ik het geweldig. Ik sluit ook niet uit dat ik ooit nog een keer zo'n kleurige, die kleuren kerstballen koop, met je dat kopen. Dit vind ik echt heel mooi, dat samen ook. En zwart-wit vind ik ook heel mooi. En eigenlijk is dat heel somber of goud-zwart of zo. Ja, dit vind ik echt heel chic, echt leuk. Oh, die heb ik eentje van Daphne, zo eentje. Die staat nog steeds op de kast, het hele jaar al. Het zijn wel meer traditionele kleuren kerstballen. Maar ik kan serieus geen kleur opnoemen die er niet is. Ik heb vorig jaar ook voor Floor hier een bal gekocht van baby's eerste kerstfeest. Oh, dit roze vind ik ook geweldig, dat oud roze. Zo'n roze kerstster en die birdies, vogels, leuk. Of wit roze, ook mooi. Dit vind ik echt prachtig. Dit is echt helemaal mijn ding. Ja, ik heb zoveel dromen nog voor kerstbomen. En het is maar één keer per jaar kerst. Jammer eigenlijk. Waarom nog niet twee keer per jaar? Ja, dit ook. Vind ik zo mooi. Nou, die andere wit vind ik wel mooi, hè? Maar hier, heerlijk. Dat dit ook, dat beetje bordeaux roodroze. Oh, love it. Maar dat, nou zeg ik 100 keer love it, maar dat doe ik ook echt. Oh, deze had ik vorig jaar, baby's eerste kerstfeest. Wat grappig, dit zijn champagneflessen. Ik dacht eerst even dat het parfumflesjes waren, maar het zijn champagneflessen. Dat is ook heerlijk, altijd gekitsch. Geweldig. Dit. Oh, zilver, roze, rendier en een poutje. Leuk. Zo hebberig van. Dit is dan te voor mij. Het is niet mijn soort boom. Maar... ja, love it. Dit is ook een mooie kleur trouwens. Volgend jaar maar weer een keer kijken. Misschien ook weer iets meer poen. Toch is het allemaal niet duur. Ik had het eigenlijk duurder verwacht. Ik bedoel, hier zou je gewoon best met ietsje kleur erbij, gewoon of daar, gewoon een hele boom mee kunnen doen. Weet je, dat ik het best mee kan krijgen. Hier begint blauw, maar ik denk dat er nog wel meer blauw is. Kan mij niet anders. Oh, die takjes zijn ook leuk. Die daar, in blauw en zilver. Hier begint het blauw. Vorig jaar kwam ik op zoek naar turquoise dingen, weet jullie nog? Maar die heb ik nou. En nou wil ik weer iets anders. Dat is ook altijd wel met mij, hè. Ik heb zo'n vermoeden dat het laatste gedeelte is van het kerstgebeuren. Want daarna gaan we over op barbecue spullen. Barbecue. En daar heb ik eigenlijk ook wel weer zin in de zomer. Bij mij mag het na de kerst gewoon zomer zijn. Kunnen we dan gewoon niet afspreken met z'n allen? Na de kerst is het gewoon zomer. Oh, die witte slingers, ook leuk. Die zou ik dan ook inderdaad willen met zo'n roze boom. Maar... als je bij elkaar het optelt, kan het toch goed weer 50, 60 euro zijn. Terwijl ik gewoon twee combinaties heb. Niet nodig, maar wel leuk. Oh, deze is nog schattig, kijk. Love it. Hier echt als laatste alleen nog lopers en tafelkleden en servetten. En lintjes en onderzetten. Dus dit is helaas het laatste gedeelte van de kerstspullen. Ik heb één ding. Maar ik vond het heel erg leuk om jullie mee te nemen. Het lijkt er altijd iets bijzonders kerst. Oké, dit moet ik toch nog even filmen. Dit zijn kersthoodies. 23 euro. Ja, wel een beetje prijs, maar ik vind dit gewoon keileuk. Ik ben hier echt zakken voor. Het is ook lekker zacht en warm. Misschien zou ik toch maar eentje kopen. Weet je? Het kan ook best wel geld besparen gewoon.
Zo, dat was die weer. Ik vond het superleuk. Ik heb tijdens de vlog ook al 100 keer gezegd, maar ik vind kerst gewoon zo leuk. Ik hou gewoon zo van kerst. Gewoon de lampjes en het hele gedoe. Ik ben niet zo zot op de kerstman, maar dat terzijde. Ik vind dit heel erg leuk om te doen. Ik vond het heel erg leuk om je te doen. Ik hoop dat jij het ook leuk vond. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Doe even een duimpje omhoog. En dan wil ik je alvast hele fijne kerstdagen wensen. Want ik denk dat deze video zo ongeveer voor de kerst. Ja, sowieso voor de kerst. Maar ik bedoel vlak voor de kerst online komt. Hele fijne feestdagen. En heel graag tot de volgende keer. Doei!